de lof weer eens vleg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Herje. Het is simmer. Lekker waar. En Beerboeloe wil even lekker in de thuis zitten met een boek en een glas ranje. Miauw, heerlijk ja. Dit simmerske waar. Oh, we kunnen de hele dag wel boeten omheen je. Miauw. Zei Jannie. Ja, wees. Lekker, hè? Die warme zinnen, sa. Hij gaat onder een strukje zitten, maar zijn holle op een kessen. Oh, sa. Dit is het wiere leven. Hé? Hij komt weer oranje. Wat is dat nou? Wat is dat nou voor een herrie? Dit is Sky Radio 101 FM. Oh, ik krijg nou de keer even lekker in de zinnen zitten, zo. Wat flauw. Maar dan is het weer stil. Oh. En Beerboeloe hing het wel lekker achteroor in zijn kessen. Oh, gelukkig. Ze had zeker betocht dat het voor een beerfeesten te druk hol is. Die muziek. Het dwarret liep was maar even en... Hé, verdorie. Wat docht zoks? Wat is er aan? Al mijn mooie vogelhoeden en stilte wegvoort. Hij komt lelijk oranje. Het zijn wel weer bij kekels in die wijze. Dat is ik altijd wat zo'n Hendrikus een boekje verkocht had. Wacht je, ik ren erheen en ik zal het zo zeggen. Ja, dat zal ik. Beerboeloe had gelijk. Bij kekeltje die staan de dwarren en de ruten iepen en de radio aan. Het is een leven als een oordeel. Nou, zoals maar wat een herrie. Het is altijd hetzelfde. Ik zal het ze zeggen. Nou ja, ik bedoel, ik zal eerst Sipke ophellen. Die moet mij maar even helpen, ja? Maar als er bij Sipke zijn wijn komt... Muziek in de drill. Mark Stallingen. Goedemorgen, de eerste muziek komt van Oh. Joost Nuisel. Nou, Sipke had ik al een radio aan. Maar hoe? Maar wat moet ik dan nou doen? Ik doe het alleen een netje een kekeltje te zeggen, ja? En Sipke vindt het zeker ook al een keer prachtig. Tja, wat moet er nou, hè? Die Beerboeloe. Nou, mooi in alle gevallen maar wezen. Oh. Oh. En vooraast lekker sliepen.